Nu weer aardige ontwikkeling op deze 5 kilometer. Ja, kickfinish. Ik wie me eigenlijk net van bewust. En goed, het binnen regels met regels. En daar moet ik me aan horen. En dus ik wie in euforie. Ik vind de machtige wedstrijd. Ik heb er heel veel skik aan en ik vind het nog steeds fantastisch. En al die meesten, ik heb een fantastische ritrijden. Ja, en dan kom je blij door de finish. Lijst je nog een beetje naar je teamgenoten. Ja, en dan til je poort op. Ja, dat is mij net. Maar goed, is niet helemaal net bewust om het hier te winnen. Maar dat is al in de game. Het komt een beetje flauw over. Ja, dat is het natuurlijk. Kijk, dit is geen toernooi, dit ben geen Olympische Spelen, er staat weinig op het spel. En ik wil gewoon het publiek van mij zijn en ik wil zelf gewoon een leuke rit rijden. En dit is goed. Tuurlijk, regels met regels, maar het is wel een beetje kinderachtig. Ja. Wat zijn de consequenties nou? Ik heb geen idee, ik ben natuurlijk correct clear. En dat is op dit moment net aan mij en ik zal er nog even naar uitleggen. Wielst het zo'n mooi evenement weer? Ja. Ik denk nog dat het steeds een fantastisch evenement is. En en we moeten dat vooral net ontnemen litten door de skystrechters natuurlijk. Want dat is zo'n sneuwes. Maar goed, de strijd tussen Koen en mij, wat er natuurlijk nog zeker wie, hè? Ja, dat valt nou fut en dat is natuurlijk jammer. Ook hoe gefeliciteerd. Zomaar goud. Ja, met een tweede plek en uiteindelijk goud. Ja, Sven gedisqualificeerd, deed kickfinish en daardoor win ik hier goud. En toch eigenlijk wel jammer. Wanneer kreeg je te horen? Ja, toen ik in de tunnel stond en hij liep voorbij en zei, ik check hem uit, want ik ben gedisqualificeerd, hoorde ik. Dus ik zei, wat zeg je nou? Ik dacht eerst een schijntje, maar niet. Is het nu eigenlijk doodzonde voor dit evenement? Ik denk dat het zeker minder glans erop maakt. We hebben de afgelopen 2 dagen gewoon een heel mooi competitie laten zien, Sven en ik. En ik heb een hele goede 5 kilometer gereden, hij een mooi 500. En zo hielden we elkaar heel erg scherp. We hadden een hoog niveau met z'n tweetjes en we stonden ver bovenaan met z'n tweetjes ook. En dan is dit toch wel heel zonde, want we hadden morgen gewoon een hele mooie strijd kunnen leveren. Mag ik je nu alvast feliciteren met het kampioenschap? Ja, ik sta wel heel ver bovenaan, ja. Maar ik moet wel even scherp blijven, want voor hetzelfde geld word ik ook nog gedisqualificeerd. Maar ik sta er goed voor.